De oude 2 dagen hebben wij ons bezig gehouden met de geveltuintjesactie van gemeente Noord-West-Friesland. En de gemeente die had daarin participeert door middel van het verwijderen van de bestrating, de fundering en het ombrengen van de padgroen. En de bewoners zelf die maken de plantjes erin zetten. Wij hebben zeker van het huis, daar had de gemeente een stuk uit de bestrating gehaald. Vervolgens hebben wij 4 mooie stroeken omgebracht. En wij hopen dat die aan zijn vrij grut worden. En dan hebben we mooi groen hier in de steeg. Ik ben van de wijkraad Binnenstad van Dokkum. En we dachten dat het leuk zou zijn als er ook wat meer groen en wat meer bloemetjes en wat meer fleurigheid in de binnenstad zou komen. En zo kwamen we op het idee van de Geveltuintjesdag. De Geveltuindag helpt mee aan het vergroenen van de stad. En dat vinden we belangrijker. Hoe meer groen in de stad, hoe beter het is. Dus daar moeten we wijs mee wezen. En het lijkt heel geslaagd.